Hij draait al heel lang mee in het live circuit. Ik hier in het begin heel erg de neiging om te zeggen: het is een bluesmuzikant. Maar hij is volle breder, volle diverser. Maar het is wel een fantastische muzikant en een gitarist. Ruben Hoeken, mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Ik versta er toch een hoop van. Hoor. Toch wel een beetje, hè? Ja, zeker. Je speelt al heel lang, meer dan 30 jaar inmiddels. Ja, 30 jaar. Ja. Ja, nieuw album uit, Reloaded. Klopt. Met jou gaan we het over het nieuwe album hebben en 30 jaar muziekgeschiedenis, zo mag ik het wel een beetje noemen. Maar ja, je hebt een prachtige Gretsch bij je. Ja, klopt, ja. Ik geloof dat je er niet eens heel vaak mee speelt bij deze. Nee, dat klopt. Ik ben echt een Les Paul man, dus een Gibson Les Paul. Dat is echt mijn gitaar. Dus daar speel ik altijd op. Dat is gewoon mijn dingetje. En deze die heb ik toen een keer, die zag ik een keer en die vond ik eigenlijk gewoon hartstikke mooi. Ja. en je speelt er ook heel anders op zo'n ding. Hè? Het is geen scheurijzer of zoiets. Maar ja, vind ik leuk. Ik ben gewoon wel gitaarliefhebber of zoiets. Je zei al, zo'n Les Paul. Is dat om te spelen, juist techniek heel erg aangenaam? Of is het de sound die je daarbij... Ja, gewoon het totaalplaatje. Ja. Ik was ooit een jaar of 13 en toen zag ik een gitarist die bij mijn vader vroeger speelde. Die was boogie woogie pianist. En die had een Les Paul, die vond ik al heel mooi. En toen een jaar later zag ik Slash. En toen dacht ik van ja, dat zijn dus de gitaren. En toen kwam met Peter Green en Mick Taylor. Die speelden allemaal op een Les Paul en Clapton. En toen dacht ik, zo eentje moet ik ook hebben. En dat is eigenlijk nooit meer overgegaan. Ik word nog steeds blij van zo'n gitaar, zeg maar. Ja, je vader is Rob Hoeken. Ja. Ook een geweldige muzikant trouwens. En over Slash gesproken, die heb jij ook een keer ontmoet, toch? Ja, zeker. Een jaar of 10 geleden, geloof ik. Ja. Hoe is dat? Een handje schudden en snel weer verder? Of kun je met zo'n man toch wel een beetje over muziek nog ouwe hoeren? Ja hoor. Ja, dat is hartstikke leuk. Ja, een echte muzikant ook. Kun je een klein stukje even... Ja. Nou, het is dus echt wel een ander ding dan een Les Paul. Hè. Dus, het is een wat cleaner. Leg mijn microfoon maar even dan. Ja. Andere klank, hè? Dus een wat cleaner, belletjesachtig geluid. Op het podium is hij... ik heb het niet eens geprobeerd, maar hij gaat dan wat sneller rondzingen. Dat komt omdat het een hollow body is. Ja. Dus, maar ik vind het gewoon leuk, gewoon lekker op de... Ja, wat je ook zegt, hij ziet er ook nog prachtig uit. Maar er zit een heel specifieke sound in. Ja, klopt, ja. Nou, je noemt het zelf wel even, 13, 14 jaar, toen ben je eigenlijk wat begonnen. Ja. Op jonge leeftijd, of best jonge leeftijd, ben je op een gegeven moment op een vliegtuig gestapt richting Amerika, volgens mij. Ja, klopt. Toen was ik net 18, geloof ik. En toen mocht je die clubs daar geloof ik in. En toen ben ik maar meteen gegaan. Maar wat een avontuur. Ja, we zijn 6 weken door Amerika gecrossed. We hebben daar gespeeld en alles gedaan wat God heeft verboden en heeft goedgekeurd, geloof ik. En dat binnen kort tijdbestek. En ik heb daar heel veel muzikanten leren kennen. Ik heb ook veel met muzikanten opgetrokken. Ja. Dat vond ik hartstikke leuk. Waarom daar niet blijven hangen eigenlijk? Omdat ik... altijd een jongen ben geweest en nog steeds ben die gewoon heel erg veel waarde hecht aan zijn thuisbasis. Ja. Dus ik heb alle kansen gehad en ik heb ze ook voorbij laten gaan. Nou ja, behoorlijk gegrepen hoor. Ik bedoel, je hebt een fantastische carrière, ook in Nederland opgebouwd. Ja, ik kijk nooit in de vorm van een carrière. Dus ik heb niet een carrièrebouwplaat voor me uitgevouwen en ik moet hier linksaf omdat dat moet. Ik heb gewoon altijd ik ben eigenlijk wat dat betreft gezegend. Ik heb gewoon gedaan mijn eigen muziek altijd kunnen maken. En dat doe ik nog steeds. Ja. Ik heb nooit concessies gedaan en ik ben er gewoon niet geschikt voor. Nee. Ik lees ook geen noten en ik ben ook geen sessiemuzikant, want dan weet ik het toch wel weer beter. Ik ben heel eigenwijs wat dat betreft. Maar ik voelde me er goed bij, dus ja. Nou ja, die attitude komt, laten we ook zijn, ook op je laatste album fantastisch naar voren. Ik bedoel, dankjewel. Maar ook gewoon heel simpel. Een van de betere nummers, ja, wat is goed, zeg ik altijd in de muziek. Maar eentje die mij heel erg aanspreekt is Oblivion. En dat is ook gelijk een nummer van 9 minuten. Hè? Dus, ja, dat liep een beetje uit de hand, ja. Daarin zit dus ook een bepaalde houding. Ik doe geen compromis dus. Nou, dat liedje is eigenlijk al heel oud. Want dat maakte ik eigenlijk in 1996. Dat speelde ik een jaartje of 3 gitaar. En het is een stuk van 9,5 minuten. En dat vond ik leuk om dat zo in elkaar te knutselen. En ik vond het eigenlijk nog steeds wel goed. Dus toen hoorde ik het weer eens een keer. En toen dacht ik van nou, laat ik het maar weer eens op gaan nemen. Ja. En het viel toevallig goed in tussen alle andere liedjes, zeg maar. Ja. Maar ja... Dus het is oud, maar ik vind het nog steeds leuk. Ja. Eigenlijk. En als het album nog een verhaal vertelt, is wel de breedte. Hè? Er zitten knipogen naar de blues, maar ook echt vette rock and roll eigenlijk wel in. Up tempo. Dus maar dan ineens ook wel weer ballad-achtig, soul-achtig. Dus dat is puur op intuïtie, op je gevoel. Nou, ik kan daar gewoon echt niks aan doen. Nee. ik ben gewoon best wel breed geïnteresseerd, zeg maar. Ja.
Maar hoe ontstaat zo'n plaat eigenlijk? Hoe is deze ontstaan tenminste? Nou, het is eigenlijk te sneu voor woorden. Dat ik heb namelijk ook geen opnameapparatuur. Ik werk niet met Cubase, niet met Pro Tools. Als ik zo'n laptop al openklap, dan zinkt echt de moed in de schoenen. Want ik kan die programma's niet vinden. En met een drumcomputer werk ik ook niet. Dus ik werk echt super ouderwets met een telefoontje. En dan maak ik een liedje, dat zit in mijn hoofd. En dat ga ik dan vertalen naar mijn gitaar. En dan op een gegeven moment heb ik een beetje een geraamte. En ik kan ook geen muziek noteren. Dus dan neem ik het op een akoestische gitaar op. En dan zit het in mijn telefoon. En dan stuur ik het naar de band toe. En dan, zo gauw we dan 5 of 6 nummers hebben, dan gaan we repeteren. En dan sta ik in de oefenruimte een beetje uit te leggen hoe de drums moet of hoe de bas moet. Dat zit allemaal in mijn hoofd wel. En hoe de zangmelodieën ongeveer zitten. En dan gaan we kijken of het werkt of niet. Ja. En soms zit ik 2 maanden lang met een melodietje in mijn hoofd. En dan denk ik van dat moet toch iets worden. En dan kom ik de oefenruimte binnen en we gaan het als band repeteren. En het is helemaal niks. Ja. En dan valt het gewoon af. Dus zo doe ik het al jaren. Ik heb het ook nooit anders gedaan. Dus, en het werkt, voor mij werkt het veel beter om dat zo te doen. Met een beentje, gewoon samen knutselen. En dan kijken wat eruit komt. En dat lukt altijd wel. Ja. Klein stuk, kan ik nog een klein stukje laten horen? Ja. Maakt niet uit wat, als het maar spontaan is. Ik kan wel een stukje spelen van... ik heb iets heel anders opgenomen op die laatste plaat. Dat was een beetje een soort klassiek-achtig iets. Misschien is dat wel leuk. Ga je gang? Ja. Kijk hoor. Fantastisch. Ruben Hoeken, je hoort te gast in Noorderwien. Even weer wennen hoor. Ja, ik zie je ook even zoeken, maar het gaat toch hartstikke goed. Ja. Oh, prachtig. Ja. Hey, je vertelde even, wie zit er in de band trouwens? Mijn broer die drumt, Erik Hoeken. En Mike Kamp is de bassist en Lucas Pruim is de zanger. Je vertelde net, ik heb het in mijn hoofd, dan gooi ik het bij de band neer. Dan gaan we het allemaal een beetje husselen en een beetje structuur inbrengen. Met dat pakketje ga je dan vervolgens naar Erwin Musper, de producer van de plaat? Nou, dat is een heel ander verhaal. Normaal gesproken doen we het zo. We bouwen een repertoireetje op. En meestal doen we dan voor een plaat 14 nummers. En dan hebben we altijd nog de mogelijkheid om er 2 te laten afvallen. 12 is wel minimaal, vind ik, voor een plaat. En dan gaan we ze opnemen. En dan wordt het in dit geval door Erwin Musper gemixt. Die zit in Ecuador, in een weeshuis werkt hij. En ik heb daar in 2019, vlak voor corona, heb ik daar toen een 500 ton aan euro's voor opgehaald. Omdat het een noodlijdend weeshuis is. En dat heb ik samen gedaan toen nog met Henny Vrienden en George Kooijmans en Raccoon en De Dijk en eigenlijk iedereen wel. En toen zei Erwin die was er heel blij mee natuurlijk. Want het pand staat er dan nu en die kinderen hebben dan een veilig nieuw schoon onderkomen. Toen zei hij dan wil ik je volgende plaat al mixen. En dat duurde even, want er zat corona tussen en dergelijke. Maar dat is dus nu gelukt. Ja, wat een verhaal. Nou, in het verlengde daarvan, je bent met een fantastische actie. Ik weet niet of die nog loopt. Ja, zeker. Voor kinderen bezig. Ja. Vertel hem, je hebt gitaren verzameld? Ik denk altijd dat het voor kinderen die niet bij machten zijn financieel gezien om een instrument te kopen of te lenen of hoe het dan ook zit. Dat het belangrijk is voor het kind zelf om iets te ontdekken wat ze misschien niet hadden kunnen ontdekken. Dus toen op een gegeven moment had ik een gitaar over en ik heb wel meer gitaren weggegeven aan mensen waarvan ik dacht van die kunnen dat niet betalen of ze zijn ziek of ze hebben iets.
En ik had weer een setje over, die heb ik toen op mijn Facebook gezet. En het werd honderden keren gedeeld. En toen kwam er een jongetje in aanraking en die was autistisch. En ik probeer het in het kort te vertellen hoor. Ik zat in een oefenruimte en ik kwam de trap op. En toen ging hij eerst door de ramen kijken hoeveel auto's er op het parkeerterrein stonden. Toen begon hij eerst alle stoelen te tellen. En ik zat daar gewoon een beetje te spelen. En toen zei ik tegen hem, nou kom maar zitten. En zijn ouders die schrokken daar een beetje van. Want zo ga je dan niet met dat soort kinderen om. Maar ik ben eigenlijk filterloos hè. Iemand moet altijd tegen mij zeggen van, zie je dat je chance hebt of zie je dat iemand heeft gebruikt. Dat zie ik dus nooit. Dus ik ging met het jongetje zitten en ik ging spelen. En toen duwde ik zo die gitaar in zijn handen. Ik zeg, nou ga jij maar weer spelen. En die begon te spelen. En ik had een effectpedaaltje neergelegd met allemaal knipperlichtjes. Vond hij ook helemaal te gek. Dus ik een beetje aan die knopjes rommelen. En op een gegeven moment ging dat jongetje moest even naar het toilet. En toen zei die ouders tegen mij van nou dat is heel wonderlijk. Want hij is 14, 15 was hij. Die heeft nog nooit überhaupt met een vreemde gepraat. Wow. Ja, nou ik was die nou hartstikke goed en prima. Dus we zijn nog even verder gaan spelen. En toen zei ik tot overmaat van ramp van ik ga er weer vandoor. Dus ik help je even mee met die spullen en dan veel plezier ermee. Maar dat bedoel ik niet lullig, maar voor mij is zo'n kind niet anders dan een ander. Dus. Maar anyway, lang verhaal kort, dat liep een beetje uit de hand. Ik kreeg door het hele land gitaren aangeboden. Toen werd het er 3, toen werd het er 10 ook weer weggegeven. En toen werd het er 50 en toen werd het er 100. En nu zitten we op 438 ingezamelde sets. En ze zijn helemaal compleet. Hè? Het is een elektrische gitaar met een band, met een plektrum, met een snoer, met een versterker, met een stemapparaat, met alles erop en eraan. En een koffer en een tas. En zaterdag gaan we weer een nieuwe actie doen. En dan gaan we richting de 500. Wauw. Ja, ik vind het fantastisch. Mooi verhaal. Fantastisch het is hartstikke leuk om te doen. Als mensen meer willen weten, is er iets van een site of een... We hebben maar een stichting in het leven geroepen. Omdat het gewoon eigenlijk niet meer te doen was. Ik had op een gegeven moment 20 complete gitaarsets thuis staan. En ik gebruikte de kledingskast van mijn oudste zoon als opslagruimte. Die was ook heel erg blij met de actie, maar niet heus. En... we hebben nu een stichting Muziek voor Kids.nl. En daar kunnen mensen spullen aanbieden, versterkers, gitaren, tot aan draagriemen, tuners aan toe. En alles gaat gewoon naar die kinderen toe. Die kunnen ze komen ophalen. Voor niks. Pijn toch? Ja. Nee, ik vind het een geweldig mooi verhaal dat je dat doet. Absoluut respect. Terug naar Reloaded, naar het nu. Ja, wat zijn de plannen voor het komende jaar? Spelen? Ja, ik heb een tijdje gewoon niet gespeeld. Of tenminste, door corona viel er helemaal niks te spelen. En toen had ik eigenlijk ook wel een beetje, eerlijk gezegd, een beetje genoeg van. Ik heb 30 jaar lang heb ik slof uit mijn schoenen lopen spelen. Van hier tot nergens. Dan zat ik op vrijdag in Middelburg en zaterdag in Groningen. En op zondag nog eens even Utrecht en dan s'avonds nog in Leiden. En dat had ik wel een beetje gezien. Het werd ook bijna onmogelijk gemaakt voor muzikanten om te spelen. In coronatijd heb ik wel met duo's gespeeld. Want ik ben gewoon uiteindelijk muzikant. En nu heb ik wel weer zoiets van, ik wil wel weer wat gaan doen. Ik vind het weer leuk genoeg. Het is ook een beetje van dat constant met die veranderende regelgeving, dat je eigenlijk niet zo goed wist waar je aan toe was. En nu met die energietoestanden zijn er ook wel heel veel tenten die niet meer kunnen betalen. En laat staan de tent opengooien. Het is een beetje een moeizame tijd, zeg maar. Ja. Maar spelen vind ik gewoon altijd leuk. Dus dat ga ik ook gewoon weer doen. En we hebben net een live cd opgenomen. We hebben die cd gepresenteerd en meteen een live cd die avond opgenomen. Dus die wordt gemixt. En die is eigenlijk ook gewoon dik in orde. Eerlijk gezegd. En al je te beluisteren op internet, zet ik maar even bij Spotify. Sowieso, je had volle meer uitmaken. Reloaded, All Saints, noem de hele. Al de albums maar op. Ze zijn zeer te beluisteren. Kijk je hem nog wel eens. En zeker die laatste, die mij er zeker wezen. Ja. Mocht je eens in de buurt zijn, neem de band maar mee. Dan kom je hier maar lekker spelen, wat mij betreft. Ik vind het goed. Ik vind spelen altijd leuk. Dus dat komt in orde, hoor. You got a deal. Alvast bedankt. Kun je nog een klein stukje spelen? Of dat? Ja, hoor. Ja.